Dancing Pelemaas wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven. Vorige week was het al spannend, maar nu wordt het nog veel spannender. Het is tijd voor de grote finale. Welk paar wint Dancing Pelemaas? Ruud en Charlotte. Ricardo en Inge. Bernie en Petri. Oscar en Judith. Marcel en Cindy. En Joep en Marijke. Hey Anita, goedemiddag. Jij hoeft niet te dansen, maar je bent wel betrokken bij Dancing Pelemaas. Wat is jouw rol? Nou, ik zorg dat iedereen er mooi en stralend uitziet met leuke sieraden met heel veel bling bling. Ja. Zowel de danseressen en de dansers als ook de juryleden, of niet? Ik heb iemand van de jury die ook gevraagd heeft om maar even wat te stylen. Ja. Maar de mooie uitdaging vind ik toch ook wel de presentatrices. Zoals Natalia en Joyce. Ja. Vind ik toch wel ook mooi om te doen. Ja. Want daarover gesproken, ik voel me nog een beetje kaal. Ja. Heb je iets voor mij? Ja, dan gaan we jou even proberen wat bijpassends te vinden. Ja, hang het maar even om. Hier zit parel in, maar er zit ook die kleur in van jouw pakje. Kijk, en dan heb ik ook een armband bij. Ja? Ja, heel subtiel, maar wel heel mooi. Ja. De dansparen gaan al vroeg de make-up in en krijgen ook weer een prachtig kapsel aangemeten. Petri, je ziet er weer stralend uit. Prachtig. Ja, heel mooi. Ik ben ook super tevreden. Ik vind echt dat ze het heel mooi gemaakt hebben. Heel mooi. En wie bedenkt het dan, zoiets allemaal, die glinsteringen in je haar? Dat had ik zelf meegenomen. Ja. Goed bedacht. Heel mooi. Ja. Maar wat iets minder leuk is, wat ben je hier aan het doen? Ik ben aan het koelen nog de enkel, zodat ik hopelijk dadelijk op mijn hakken kan staan en zo goed mogelijk kan dansen. Ja, want voor degenen die het gemist hadden, wat is er gebeurd? Ik ben gebeten door een hond. Op de enkel en aan de achterkant aan de hiel. Ja. Oh, heel vervelend. Ja. Zeker nu natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Ja, dus nog even goed voetje omhoog, koelen. En, erin en dan... En hoe ging dat dan met trainen afgelopen weken? Ik heb zelf niet kunnen trainen. Ik heb met Bernie de pasjes doorgenomen, maar ik kon niet op de voet staan. Dus, heeft ze dan stand-in meegedaan of moest Bernie het even alleen doen dan? Nee, we hebben met stand-in geprobeerd, maar dat werkte niet. Dus toen ben ik er toch maar zelf bij gaan staan. Met coldpack eromheen en dan een beetje proberen te sturen. Ja. Maar Bernie kan het wel, dat komt wel goed. Bernie is wel houdt de rust wel bewaard, denk ik. Nou, lekker relaxed volgens mij. Fijn, ik zal hem zo nog even opzoeken. Dankjewel. En rustig aan, hè? Ja. Joep, hoe is het? Goed, heel goed. Ja. Een klein beetje gespannen, maar verder prima. Ja. Hoe verrast was je toen je hoorde dat je rechtstreeks naar de finale door mocht? Ja, toch wel heel verrast. We wisten dat we dachten tenminste dat we een goede campagne hadden. Maar we moesten wel zoveel stemmen halen, omdat we met de punten van de jury zeg maar, relatief in de onderste regionen beland zijn geworden. Ja. En toen dachten we van, nu gaan we alles op alles zetten om toch proberen rechtstreeks naar de finale te gaan. Het is voldoende geweest. Ja, dat is zeker voldoende geweest. Ik zag zelfs Big Benny voorbij komen. Ja, klopt. Ja, ik ben een paar jaar geleden met Big Benny een avond mee op stap geweest. Zeg maar. Overal waar hij opgetreden heeft, ben ik meegegaan. En vandaar dat hij me nog kon en zei van stuur maar door wat je wil hebben en dan zetten we het wel online. En het heeft wel zeker geholpen. Ja. Dat denk ik ook dat dat geholpen heeft. Hey, het carnavalsseizoen is weer van start, dus je bent daar natuurlijk ook wel druk mee. Is dat nog te combineren met trainen? De laatste tijd wat moeilijker, maar gewoon inkakken is bijpakken zeggen ze wel eens. Hè. Dus nee, dat gaat prima. Want welke dans gaan jullie samen uitvoeren? Wat ga je doen met Marijke? De quickstep. Ja, dat is een vlotte dans. Conditie is ook weer helemaal op peil nu. Ja, ik moet wel zeggen dat die wel een stuk heftiger is dan de cha-cha-cha de eerste keer. Dus komt wel goed. Zeker goed. Ga ervan genieten. Doen we, dankjewel. Goedemorgen Ricardo. Goedemorgen. Hoe voel je je vanmorgen? Ontspannen, maar toch ook wel gespannen. Dus het is heel gek. We weten nou wat er gaat gebeuren, maar toch is er wel die gezonde spanning. Ja. Want jij bent als enige kandidaat rechtstreeks naar de finale gestemd. Legt dat dan meteen de lat ook heel hoog? Ja, je voelt wel dat nou mensen ook tegen je zeggen van jullie hebben vorige keer hoge punten gehaald, dus wat gaan jullie nu doen? Dus dat brengt ook wel een stukje druk met zich mee. Maar ik ben wel heel blij dat we dat al hebben gedaan. En welke dans gaan jullie doen? Wij gaan de salsa doen vandaag.
Wauw, het is weer een mooie die heupjes loft. Ja, dat is wel de bedoeling. Of dat gaat lukken, dat gaan we zien. Maar ik vind het wel hartstikke leuk om te doen. Een stukje moeilijker vind ik hem wel. Alleen, ja goed, we hebben ons best gedaan. Veel geoefend, dus we gaan ervoor. Weer een mooie lift erin. Er komt wel iets in, ja, als het gaat lukken. Ja. En je nog niet verklappen Gaan natuurlijk. we niet verklappen, nee. Nou, ik ga ervan genieten en heel veel succes. Ja, helemaal goed, dankjewel. Goedemorgen Ronald, helemaal fris en fruitig. Ja, heerlijk. Jij houdt er wel van, of niet? Allemaal. Ja, ik hou er wel van. Een beetje rumoer en leuke dingen maken. Ja, heel hartstikke leuk. En Natalia heb ik net gezien, ziet er weer fantastisch uit. Heb jij er ook een rol in of mag jij daar niet aankomen? Ik mag haar nog steeds de haren doen. Nog steeds, ja. Ja, dus ik moest het vandaag wel echt feunen, zei ze. En als je dit zo ziet achter de schermen, denk je dan, oh, de volgende keer, ik ben de volgende kandidaat voor Dancing Pilemaas, of zie je dat toch niet zitten? En nou word ik heel zenuwachtig. Hey. Wordt er mij wat in de schoenen geschoven? Ja. Ik ben niet van de organisatie, maar ik denk perlin eventjes. Gelukkig. Nou, ik kom wel uit een familie die allemaal dansen. Oh, is dat zo? Ja, mijn moeder, mijn vader, mijn zusje, die hebben allemaal van Nick les gehad. En ik ook. Jij ook nog? Ik heb ook les gehad van Nick. Nou, Ja. ik voel een nieuwe kandidaat is geboren. Maar ik kan niet, hè. Ik moet iedereen de haren doen, Judith. Oh, komt helemaal goed, komt helemaal goed. Goedemorgen Cindy en Bo. Cindy, jou kennen we natuurlijk al. Jij danst met Marcel. Daar ben je helemaal klaar voor vandaag? Ja, helemaal klaar voor. Zin in. Ja. Dat hoor ik graag. Maar jij gaat nog een dans ten uitvoering brengen. Want wat gaan jullie doen samen met je dochter? Heel speciaal. Ja, wij gaan samen moderne dans doen. Wauw, Bo. En jij doet al langer moderne dans? Ja. En ook vaker optreden dan, denk ik? Ja, ook al best wel lang. Ik ben heel benieuwd. En op wat voor nummer gaan jullie dansen? Een bekend nummer? Trainwreck van James Arthur. Ja. Zit daar dan heel veel gevoel in? Of wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, best wel, ja. Laying in the silence, waiting for the sirens, signs, any signs I'm alive still. I don't wanna lose it, but I'm not getting through this. Hey, should I pray? Should I pray? Yeah. To myself, to a God, to a Savior who can unbreak the broken, unsaid these spoken words, find hope in the hopeless, hold me out the train wreck, unburn the ashes, uncheck the reactions now, not ready to die, not yet, hold me out the train wreck, pull me out, pull me out, pull me out, pull me out, pull me out. Goedemorgen Charlotte, hoe gaat het met je? Goedemorgen, ja goed. Beetje moe nog, maar Ja, wat heb je gedaan gisteravond? we hadden bestuursdag, dus dat was nog even een late avond voor ons. Maar laat je het jou niet kisten, je bent er weer helemaal klaar voor. Ja, zeker, zeker. Klaar voor de finale, dus... En hoe blij en verrast was je toen je hoorde dat jullie rechtstreeks naar de finale door zijn? Ja, heel blij. En ook wel even verrast. Ik kreeg een belletje van Ruud, want ik had zelf dansles. En ik dacht, oh nee, wat is er nu weer mis? En toen nam ik op, ik zo hallo. En toen was Ruud zo van, raad eens wie hier voor de deur is geweest. Hier ligt overal confetti, wij zitten in de finale. Dus dat was wel heel erg leuk. Want ik ben wel even heel benieuwd. Wat heb je allemaal gedaan om stemmen te ronselen en voor elkaar te krijgen? Nou, ik heb voor de eerste keer in 4 jaar heb ik iets op Facebook geplaatst. En voor de rest gewoon Instagram. Ik zit in het dansbestuur van de studentendansvereniging Let's Dance in Maastricht. En ik heb eigenlijk gewoon mijn vereniging opgetrommeld om alsjeblieft voor mij te stemmen. En ook voor Sam en Denzel. Via Instagram, via onze groepsapps en dat soort dingen allemaal. En Ruud heeft natuurlijk ook een grote achterban in Baarlo, dus die zullen vast ook gestemd hebben. Het heeft in ieder geval gewerkt.
Ja, inderdaad. We staan in de finale, dus... Super tof. En hoe gaat het nou onderling? Want Sam danst met Amget, jij danst met Ruud. Hebben jullie thuis dan ook strijd onderling of kunnen jullie dat loslaten? Nee, dat kunnen we goed loslaten. We helpen elkaar gewoon zo goed als we kunnen om zeg maar, toch wel een plekje in de finale of zo te bemachtigen. En ook zeg maar, als leendame en leenheer even mee te helpen. Dus dat zit allemaal helemaal goed. Ja, Charlotte, ik kom toch even bij je terug. Want je vertelde net dat jullie zo aardig zijn voor elkaar. Maar wat hoor ik nu? Je hebt Sams vrienden gevraagd om op jou te stemmen. En jou en Ruud. Nou, ik was iets fanatieker met het appen van mensen. En op een gegeven moment had ik door dat Sam niet heel veel gepromoot had bij zijn eigen vrienden. Dus ik dacht, nou dan ga ik daar even een appje naar sturen. Dus ik had een appje gestuurd met... Hey, Sam en ik doen mee aan de danswedstrijd. En stem alsjeblieft voor een van ons. En toen vonden ze mij iets overtuigender op de filmpjes. Dus toen zeiden ze van ja, we willen eigenlijk toch voor Charlotte stemmen. Dus, Sam, die heeft nog wat goed te maken, denk ik zo, of niet? Ja, zeker. Ja, dat kan eigenlijk natuurlijk helemaal niet. Ik voel me wel een klein beetje verraden nu door mijn vrienden. Maar ja, goed, als dat het dan was, dan is dat zo, ja. O jee, dat belooft toch enige aandacht dadelijk, Charlotte? Komt goed. Mijn stem ging wel naar Sam, dus heeft hij toch die stem gekregen. Goedemorgen Ruud, helemaal fris en fruitig? Helemaal fris en fruitig en helemaal klaar om te gaan knallen op de dansvloer. Want het carnavalseizoen is weer begonnen, dus daar moet jij ook weer je beste beentje voor zetten. Is dat nog te combineren met Dancing Pilema's? Dat is gelukkig goed te combineren. Wel volop bezig met vastelovend. We hebben alles naar voren gehaald, dus qua planning was het allemaal wel heel strak. Maar enorm genoten, ook weer gisteren was weer een fantastische avond in Bado, vastelovend Bado. Dat wordt gewoon, en nu mag ik gaan laten zien op de dansvloer dat het, ook de reacties die ik overal gekregen heb, is echt heel erg leuk. Ja. Ja. Mensen hebben massaal gestemd, want je bent gewoon door naar die finale. Hoe vet is dat? Ja, dat is echt wel, vind ik wel heel bijzonder. Dus dat is echt, dat je eigenlijk door het publiek door bent naar de finale. Dat is wel een heel speciaal gevoel, een heel fijn gevoel. En dat siert je wel. Ja, dat is echt. Ja, absoluut. Ja. Welke dans gaan jullie uitvoeren? Wij gaan een combinatie doen van de foxtrot met een swingfox. En wij laten zien dat de foxtrot eigenlijk een hele leuke dans is. Die een beetje nu uit de gratie raakt. Maar eigenlijk een dans is die gewoon iedereen nog steeds moet dansen. En wij laten zien hoe je dat kunt doen en dat dat ook enorm leuk is. Begin? Ja, vooraan. Ja? Oké. 3, 4. Ja, heb ik alleen nog van tegen het monitor gedaan. Nou, sorry hoor, maar ik moet even inbreken. Wat zie ik hier allemaal gebeuren, Monique? Ja, een spontane actie. Wat gaan jullie doen? Ja, wij gaan dus samen een dans doen. En ik vind het echt mega spannend, want ik heb altijd heel veel showdans gedaan. Maar steldans is dan toch weer een andere tak. Ja. En dan mag ik dat nu gaan doen. Dus en dan mag ik samen met die kanjers allemaal gaan doen. Dus ik heb er heel veel zin in. Dat snap ik, tof. Ja. En dubbele taak voor jullie dus vandaag. Ja. Want Nick, ik zie jou ook helemaal swingen hier. Dat is ook wel heel anders dan wat je gewend bent, denk ik. Ja, Jenna en de jury, ik wil ook leren dansen wat zij kan. Ik denk, gaan we het roer omgooien, gaan we een leuke mix maken van hetgeen wat zij kan, wat wij kunnen, René en ik, en wat Monique kan. Het showdansen, dus we hebben bij elkaar gegooid, wat gehusteld, op een zondagavond en dinsdagavond geoefend en dit is het dan, hoop ik. Ja. Maar als verrassing dus. Top. En mag ik al weten op welk nummer jullie gaan dansen? Van Rema natuurlijk, de wereldhit, hè? Calm Down. Ja. Oké, Joanna, jij staat hier al iedere uitzending te shinen, zowel achter de desk als op de vloer. Dus voor jou is het niet nieuw of toch spannend? Heel spannend. Ja, eigenlijk ook zoals Monique. Normaal gesproken zitten wij meer in de Zumba en in het Strong Nation gedeelte. En stijldans is voor mij toch heel spannend, maar ik vind het wel heel leuk. Dus fingers crossed dat alles goed gaat vandaag.
En gaat dat dan ook nog een vervolg krijgen, denk je? Of denk je van nou, eenmalig uitstapje vind ik genoeg voorlopig? Nou, ik heb heel weinig tijd, maar het kriebelt wel. Dus wie weet. Nou, dankjewel. Ik ga ervan genieten. Ja, gaan we doen. Dankjewel. Ik sta er bij de dames van nu nog van de garderobe. Wat zijn jullie aan het doen? Wij zijn labeltjes op het hangen voor de jassen die de mensen straks krijgen als ze de jas hier opgehangen hebben. Belangrijk, de dames achter de schermen, die zie je niet altijd in beeld. Marta, vind je het wel leuk om even zo voor de camera te komen? Nou ja, het is gewoon ons werk, zou ik maar zeggen. We zijn gewoon van alle markts thuis. Nou, wauw. En zometeen gaan jullie ook de gasten ontvangen? Gaan we de gasten ontvangen, ja, zeggen waar ze mogen zitten. En een prettige middag toewensen natuurlijk. En krijgen jullie dan ook wat mee van de show? Dat ligt eraan. Dan moeten we vragen of we boven mogen kijken. En anders dan amuseren we ons hier wel met een boekje of een kopje thee. Ja. Goedemorgen, ik sta bij Jeroen van Deur, zeg ik dat goed? Dat klopt, ja. Ik weet niet of je het weet, maar we hebben hier zo een danswedstrijd, Dancing Pelemaas. Dus wat doet het drumstel hier in het midden van de dansvloer? Nou, Joanna die heeft mij gevraagd voor dit project. Dus zij zei van, we willen iets met Tina Turner doen. Het lijkt ons leuk om daar een drummer bij te hebben bij het dansproject. Live. Om echte dansers te ondersteunen. Ja. Doen we ook nog samen met een zanger. En dan wordt het gewoon een spetterend optreden. Goedemorgen, Lisa. Ja, goedemorgen. Je zat straks al in de kleedkamer, maar ik had je helemaal niet herkend. Ja, het is wel een ander kapsel dan dat ik normaal heb, ja. Je kunt het echt hebben. Dank je, dank je. Het past bij de acten die jullie gaan doen. Wat gaan jullie doen? Ja, we gaan Proud Mary van Tina Turner doen. Dus ja, het moet allemaal groot. Het moet, ja, go big or go home. Fantastisch. Heb je er zin in? Ja, ik heb er ontzettend veel zin in. Het is wel het is gewoon een hit, klaar. En als je die dan mag zingen met alle dansers om je heen en overal glitters en ook nog een extra drummer erbij. Ja, stop. Het is echt heel tof. Bernie, we hebben zojuist de doorloop gehad voor de finale. Hoe ging het? Nou, het ging wel redelijk goed, moet ik zeggen. Ja. Alleen wat puntjes op de i zetten natuurlijk, maar dat hou je toch. En straks nog eventjes een klein beetje oefenen en dan moeten we het er gaan neerzetten. Moeten we gaan knallen. Ja. Het moment, hè? Je kunt het niet meer overdoen. Nee, het is nou eenmalig. Het is nu of nooit. Ja. De dood of de gladiolen is het vandaag. Ja. En je kunt niet meer terugvallen op je kinderen die campagne voor je hebben opgezet. Die hebben geen invloed meer. Nee, mijn dochter en mijn zoon en Petri met name, die hebben wel heel erg de campagne gevoerd. Dat is meer hun dingen, ik heb wat andere dingetjes. Ja. En hoe heb je de afgelopen weken ervaard? Als heel erg prettig moet ik wel zeggen. Ik heb ook wel zoiets van dat na vandaag ik wel een beetje in een gat ga vallen. Dat hoor je bij meerdere mensen. Omdat je dan toch heel fanatiek bezig bent. Je zit toch in een groep zeg maar. En dat valt straks toch een heel stuk weer weg. Dus dat is toch wel een beetje anders dan normaal. Ja. Dat zal zeker zo zijn denk ik. En dansen, denk je dat je daar nog iets mee gaat voortzetten? Of was het eens maar nooit meer? Nou, ik zal niet zeggen eens maar nooit meer. Maar om te zeggen van ik ga naar een dansschool toe, dat zal ik niet zo snel gaan doen. Nee. Zo, dat ziet er goed uit Judith. Wat gebeurt hier? Ik ben een beetje gammelend worden. Dus ik werd vanochtend wakker met ook mijn rug in puin. Dus hij is aan het proberen even een beetje de spieren los te krijgen. Dus het zet zich door van de blessure naar... Ja, naar boven. Ja. Als er ergens een schakeltje scheef zit, hè, dan... Ouderdom, hè? Wat zeg jij? Ouderdom. Boven de 40 begint aftakeling in te zetten. We hebben er allemaal last van. En hoe ging de generale, de doorloop?
Ja, op zich wel prima hoor. Gewoon een beetje voorzichtig en dan komt het wel goed strakjes. Je wordt heel goed verzorgd, dus komt het wel goed, denk ik. Nou, u staat hier vooraan de deur. U wilt vooraan zitten? Ja, liefste wel. Want voor wie komt u speciaal? Voor Bernie en Petri. En wat is de relatie met die twee? Ik ben een tante van Petri. Heeft u afgelopen weken alles gevolgd? Ja, wat dacht je? Was spannend. Ja, ja. En ook gestemd natuurlijk. Ja, uiteraard. Ja. En nu, wat gaan ze maken hier? Gaan ze de beker mee naar huis nemen? Dat hopen we natuurlijk wel. Maar goed, dat ze meedoen is natuurlijk al hartstikke leuk. Supermooi. Naast wie sta ik? Gert van de Beukem. En de broer van? De broertje van Joep. Broertje van Joep. Ja. En hoe is het voor jou om jouw broer zo over die dansvloer te zien zweven met Marijke? Ik had het eigenlijk nooit verwacht dat hij het zou doen. Maar de vorige keer zag het er super leuk uit. Niet verwacht. En toch wat hij neer kan zetten binnen een paar weken, dat is wel echt netjes. Ja, zeker. Daar ben ik het helemaal mee eens. En hoe heeft u dat ervaren als vader van Joep? Ik vind het gewoon knap dat hij het gepresteerd heeft. Ja. En heeft u iets meegekregen van de dans die ze vanavond gaan doen? Nee. Ja? De step-up. Heeft u wel gezegd, bent alweer vergeten? Ik heb ze nog net hier beneden zien oefenen. Ik vond het heel indrukwekkend. Dezelfde dans als wat Ricardo heeft gedaan? Dat klopt volgens mij. Nou, ik ga niks verklappen. Hè? Ze hebben maar met de uitreiking van de finale plaats. Dat klopt. Volgens mij is het een quickstep, kan dat? Quickstep, dat is het dan. Maar ga ervan genieten en goed aanmoedigen. Hè? Doen we zeker, gaan we zeker doen. Ja, ik sta naast Mia. Mia, de de moeder van Ruud. Ja, klopt. Ja. Hoe spannend vindt u het vanavond? Ik vind het heel spannend en heel erg leuk. Ja, toch super knap dat u dat gewoon doet. Dat vind ik ook. Ik zou het zelf niet doen. Nee. De winnaars van Dancing Pilama's 2019, jullie zijn er weer bij. Uiteraard. Ik wil dit echt niet missen. Dit is zo leuk. Vorige keer al genoten van de uitzending? Ja, zeker weten. Ze hebben weer een heel mooi programma gemaakt. En ik ben wel benieuwd wie dadelijk onze opvolger wordt. Dus top, helemaal chic. Heel spannend, hè? Wat zijn je verwachtingen? Verwachtingen zijn heel hoog natuurlijk. Ik heb natuurlijk wel een enig idee wie het gaat winnen. Maar niks is zeker tot het einde in zicht is natuurlijk. Ja. Maar ook voor de dansers. Het is echt een sensatie. Het is leuk en het is spannend en je hebt er zoveel moeite voor gedaan. Ik weet nog dat wij elke week... 3 weken gewoon heel intiem. En je bent een trainer en dan gaan we niet. En dan, het lukt niet, we stoppen ermee. Nee, we gaan gewoon doorkomen. We gaan morgen weer verder. Nou even rust, vanavond even lekker slapen. Morgen weer verder met trainen. En dan op een gegeven moment begin je met de generale repetitie, dus voor de uitzending. Ja, dan lukt het weer niet. En dan ga je weer even oefenen. En weer zo, tranen erbij, hop. Tranen weg, kom, we gaan er weer voor. En dan... Dat heb ik hier achter de scherm ook zo'n beetje zien gebeuren, hè, inderdaad. En dat mag ook. Je hebt gewoon een spanning en het is gewoon heel spannend. Ja, en het blijft spannend tot het laatste. Dus ik wens ze allemaal heel veel succes. Ja, heel leuk. Hallo Lin, je bent er vandaag om papa aan te moedigen. Ja, klopt. Ja. Want wie is jouw vader? Bernie. Nou, ik had begrepen van je vader dat jij goed campagne had gevoerd om naar de finale toe te halen. Klopt. Ja, klopt. Ze hadden gevraagd of ik wat TikToks wilde opnemen en dat heb ik gedaan. Ja, het heeft geholpen. Al tegen pap, gewoon lekker onnozel, gewoon lekker, ja. En heb je iets meegekregen van de dans die hij vanavond gaat doen? Volgens mij, ja, de Roomba volgens mij. Ja, ik ben wel bij 1 dansles al bij geweest, ja, wel leuk. Hoe doet hij het? Ja, toen ging het eigenlijk best wel goed, alleen hij was gewoon super zenuwachtig.
Ja. Dus jullie zijn er ook voor de morele support vandaag. Precies, ja. Ja, de show gaat zo gaan beginnen. we. Bart 1, 2, 3, Nelis gaat het publiek opwarmen en dan gaan we beginnen. Als ik dans op de vloer is het topprestatie. Iedereen is aan het kijken, het is de sensatie. Alle meiden zeggen damn, heeft die boy een relatie. Want hij danst super smooth en kijk nou wat hij doet, kom. Dit is hoe het moet. Vanavond is van ons. Dansen with it's been such a long day. I'm kinda tired of breaking. Soothing off my way. My back is aching and my body's sore. Ook ditmaal hebben we weer een verrassingsoptreden. Dit zijn de juryleden van Dancing Pelemaas 2022. Nou ja, we gaan het zien. We gaan langzaam naar dat moment toe. Maar de winnaar van Dancing Pelemaas 2022 zijn geworden... Wij gaan spieken. Ricardo en Inge! Joep en Marijke een derde plek. Wauw. Ja, wauw. Eerste reactie, wauw. Niet verwacht. Totaal niet verwacht. Kijk, knap. Ja. Echt heel knap. Super knap. Ja, maar ik ook echt, als ik het zou moeten zeggen, wie is de verrassing van vanavond, dan dacht ik opeens, wat gebeurt hier op die vloer? Ja, dankjewel. Ja, we hebben ons best gedaan. Ja. En het is goed overgekomen, want van de 9e naar de 3e plaats is wauw. Heel knap gedaan. Ja. Hey Marijke, en ik hoorde net iets opvangen. Zo. Ik hou mijn oren en ogen goed open achter schermen. En je had een gedichtje ontvangen van Joep? Ja, Joep heeft me net een gedichtje voorgelezen om me te bedanken voor de leuke tijd die we hebben gehad. Echt super lief. Heel lief. Ja. Dus zelfs dat schuilt nog achter jou, hè, Joep? Ja, in het dialect kan ik goed rijmen. Dus, en dan heb ik iets geschreven toen we de finale plek hadden behaald. Heb ik iets op papier gezet en dat heb ik net even aan Marijke voorgelezen. Super lief. Nou, ga ervan genieten vanavond. En, zeker goed. Ja. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Bernie en Petri, een tweede plek. Hoe voelt dat? Ja, waanzinnig moet ik wel zeggen. Ja, als je van de 11 kandidaten tweede wordt, ben ik er echt heel erg trots op. Ja, ook wat we samen er neer hebben gezet. Het is, ik ben er heel erg van overdonderd. Ja. En Petri, jullie hebben elkaar met momenten er doorheen moeten slepen, hè? Ja, de Bernie heeft mij er echt doorheen gesleept deze keer. Want ik had echt heel veel pijn, maar ik zei, we gaan er gewoon voor en we geven niet op. Nee. En dat hebben we ook gedaan samen. Ja, top. Ja. Top team, super knap gedaan. Het moet nog even landen, zei je net. Ja. Dus dat komt zo meteen en dan lekker even genieten deze avond, feesten. Ja, zeker doen, ja. Het zal ja. Liedje aan het zingen. Ik stond hier zo eenzaam, het is gewoon voorbij. Dus anders word je weer afgenomen. Ja, ik voelde me net zo'n prins die de veren afkreeg. Mijn microfoon ging weg, mijn kaartjes gingen weg. Ik heb alleen mijn oortje nog, dus ze kunnen nog vieze dingen in mijn oor fluisteren. Daar zit ook niemand meer achter, denk ik. Ja, ik hoor nog iets.
En, ben je al bij Wieke in de kleedkamer geweest of niet? Nee, ja, ik stond wel op te zingen, maar ben nog niet bij Wieke geweest. Het gaat nu komen. Het gaat nu komen. Ik wil nou wel weten wat voor wondermiddel dat is, toch? Ik heb wel wat gezien in een wondertasje wat ze bij zich had. Ja, kijk, daar hebben we Sjoerd en... Mijn presentatiemaatjes. Ja. Wat goed. Ben je trots? Ah, het was geweldig. Het was echt leuk. Het was echt Jullie hebben het goed gedaan. Ik ben ook trots op jullie. Dank En je. nu weer even met de pootjes omhoog. Nou ja, wel even uitrusten, maar morgen gewoon weer werken. Hè? Ja. Mag ik een wedervraag stellen? Nou, voor deze keer dan. Doe je altijd, hè? Ja, omdat jij hoorde natuurlijk gewoon bij ons. Hoe vond jij het? Ja, fantastisch. Ik stond dat een beetje backstage om dat zo mee te maken. En heel goed opgezet. En ik kon dan even de doorvragen achter de schermen. Hoe zit dat en hoe zit dat? En ik heb al wat feitjes en wat leuke dingetjes boven water gekregen. Oh. Maar voor jou zit het er nog niet op. Jij gaat nog eventjes de nacht in, of niet? Even ik ben bezig. Ja, je wil met ons beginnen zeker? Ja, verder nog spannende dingen in jullie kleedkamer gebeurd? Nou, in onze kleedkamer kwam de hele tijd iedereen binnengelopen. Omdat de andere kleedkamers zo druk waren. En bij ons was het toilet af en toe vrij. Of dan was er ook een plekje waar ze even snel onderbroek konden wisselen of zo. Dus iedereen kwam steeds binnen. Dus daardoor hebben we niet echt tijd gekregen voor spannende dingen. Dat gaat nu nog gebeuren. Maar die snoeppot die was al bijna leeg, zag ik. Die snoeppot was leeg. Jij bent ja, dan zit ik daar. Hè. Dan ga ik. Hè. Die teksten leren gaat het beste met emotie eten, noemen ze dat. Ik heb er ook aan gezeten, hoor. Oh, ja. Nou, dank jullie wel. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Succes. Tot snel. Nog veel plezier bij iedereen. Nick, voorzitter van de jury van vanavond en van de hele reeks Dancing Pilama's. Hoe trots ben jij? Hoe heb jij het ervaren? Ja, heel trots. Heel trots. Het was wat moeilijker. Hè? Ik kreeg maar steeds 7, 8 paren bij elkaar. Ik had een moment dat ik niemand tot de 11 zou komen. Ik denk, wat doen we ermee? Wat doen we ermee? Maar op een gegeven moment had ik iemand gebeld. Ik weet nog iemand. En opeens had ik 11 topdansers. En toen ging het bij mij als een trein. Toen had ik er echt zin in. En ik had zo die prominenten allemaal gevonden. Ja, en toen liep het gewoon. En als je dan ziet, hè, na 6 weken zo'n voorrondes en nog 3 weken erbij, dan die halve finale, de dance-off. En dan nu is vanavond dan die finale. En je ziet dan wat ze er neer hebben gezet in ruim 2 maanden. Ja, dat is gewoon gigantisch. En ik hoorde sommigen zeggen van, eigenlijk hadden we ook een derde show erbij moeten doen. Of een derde. Maar dat kun je niet verlangen van een prominent, want die hebben natuurlijk ook hartstikke druk. Maar de conclusie is, het leeft gewoon, het werkt gewoon. En we hebben weer heel veel mensen weer blij gemaakt. Nou, dan hebben jullie ook weer super mooi neergezet. En zelf ook weer aan het dansen vanavond. Hoe ging dat? Ja, we kregen het idee van, we zetten alle andere dansers aan het dansen. En zelf, het bloed waar het niet kruipt, waar het niet gaan kan. En opeens kregen we het idee van vorige week zondag, dus een week van tevoren, van eigenlijk moesten wij ook iets gaan doen. Nou ja, ik vond wat Joanne deed, vond ik leuk. Zou ik best willen leren. Nou, en Joanne wilde eigenlijk leren wat wij dansen, Latin. Nou, we hebben daar een combi van gemaakt op een zondagavond en dinsdagavond. En dit is het resultaat. En het lukte. Super tof. Smaakt dat ook weer naar meer? Of denk je van nou, eenmalig en dan is het weer goed? Het smaakt naar meer, ja. Zeker, ja. We zien wel wat het gaat brengen, ja. Wordt vervolgd. Carmen, de vriendin van Ricardo. Hoe heb jij het ervaren vandaag? Nou ja, superleuk. Ik ben super trots op hem en hij heeft er ook echt voor gewerkt. En Ricardo is zo, als hij ergens aan meedoet, dan wil hij het goed doen en dat doet hij ook. Dus ik ben heel erg trots, ja. En heeft hij ook al eens met jou gedanst? Nou ja, als we op stap zijn en als ik wat wijntjes op heb, dan willen we samen nog wel eens dansen. We hebben wel geoefend thuis, maar goed, ik ben een stuk kleiner dan Inge, dus dat ging niet altijd even goed. Dan zei hij, het gaat niet, want je bent te klein. Nee, maar wellicht in de toekomst dat dat wel een keer komt. Ricardo, hoe voelt dat nu met die beker in de handen? Ja, fantastisch. Het begint nou te dalen, dus nou is het, nou zijn we heel blij. Ja. Kan ik me voorstellen. Inge, jullie hebben er ook echt hard voor gewerkt, hè? Ja, heel hard. Dus we drinken hier vanavond uit. Komt helemaal goed, denk ik. Ik hoorde iets zeggen over dansen bij jou op de sportschool. Kunnen we ons al aanmelden? Ja, zeker. Ja, we hebben dus een dealtje gemaakt. Als we zouden winnen, dat zij dan een workshop komt geven. En dan moet iedereen meedoen. En dan kan ze een workshop komen geven. Dus iedereen moet gewoon meedoen. En dat gaat nou gebeuren. Hartstikke tof. Dus van Dancing Pilama's krijgen we echt heel Pilama's aan het dansen. Ja, dat is wel de bedoeling. Het zou leuk zijn. Ja. Heel erg bedankt voor jullie enthousiaste bijdrage. En nu even feesten, of niet? Wij gaan een heel groot feestje maken. Heel groot. película
Dancing Pelemaas wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven.